Goedemorgen, fijn dat we weer live mogen met Diabetes Plus. En vandaag voelt het een beetje extra bijzonder, want jullie kennen me. Ik werk ook al heel lang samen met Henk-Jan van Diabeter. Maar vandaag hebben we dus een gezamenlijke Insta-live. Want Henk-Jan en ik gaan in gesprek over de basis van type 1 diabetes. Want jongens, het thema van Diabetes Plus van deze maand januari. Type 1 diabetes vind ik, en dat heb ik ook vaak gehoord, is een van de lastigste aandoeningen. En dat komt ook omdat wij dag en dagelijks zelf thuis moeten bepalen, de beslissingen moeten nemen en moeten doen. Maar wij zijn natuurlijk de ervaringsdeskundigen en daarin de experts. Maar hoe ontstaat type 1 diabetes nu eigenlijk? En wat is type 1? En wat maakt type 1 nou echt anders dan type 2 diabetes? Daar ga ik vandaag over in gesprek met Henk-Jan. En nou weet ik dat Henk-Jan, wat een held is het, die is onderweg met zijn auto, maar hij zou ergens langs de kant van de weg gaan stoppen. Want jongens, er zijn niet heel veel mensen, in ieder geval in Nederland, die je kent, die je dag en nacht wakker kan maken om een praatje te maken over type 1 diabetes. En Henk-Jan is daar gelukkig één van. Dus ik ben super blij dat hij vandaag met ons in deze live wil doen. Nogmaals, de maand januari staat dus bij Diabetes Plus helemaal in het teken van de basis van type 1 diabetes. Soms is het ook heel lekker, ook al heb je het al jaren of je hebt het pas net, maar om even weer terug te gaan naar de basis. Nogmaals, ik ga dat met Henk-Jan bespreken. Ik hoop dat hij straks deel gaat nemen. 2 weken geleden heb ik even kort mogen vertellen hoe ongeveer de erfelijkheid en type 1, welke rol dat heeft. Als je daar nog in geïnteresseerd bent, kan je dat natuurlijk altijd nog even terugkijken op onze Insta Live. En ik zie nu dat Diabeter een verzoek heeft gedaan om deel te nemen. En dat moet Henk-Jan zijn. Weg. En ik hoop dat het gaat lukken dat hij er zo bij komt. Henk-Jan, ben je daar? Nog niet helemaal. Techniek, je weet het soms niet, hè, jongens. Maar het gaat vast helemaal goed komen. Ik ga hem nog een keer proberen dan via de andere weg uit te nodigen. Even kijken of het zo wel gaat lukken. Henk-Jan, zou jij nog één keer een deelnameverzoek willen toedienen? Want ik ben je kwijt. En excuses jongens voor deze vertraging. Dit is natuurlijk niet prettig, want jullie kijken allemaal mee, waarvoor hartstikke fijn. Lukt het niet om deze hele live te blijven kijken? Hij komt straks natuurlijk ook wel nog op onze tijdlijn. Blijft die staan bij Diabetes Plus. Dus Henk-Jan, zou je namens Diabeter nog één keer... Ja, ik zie nogmaals het verzoek. En dan hoop ik dat hij het nu gaat doen. Ik hoor je, Henk-Jan. Ja, yes. Hallo, hallo. Hallo, zie je mij ook of niet? Ik zie je. Ja. Ik heb die streepjes 5G, dus het zou moeten lukken. Het zou goed moeten gaan. Hey, je staat ergens langs de kant van de weg, of niet? Ja, ik sta in een fantastisch landschap met een Starbucks en een McDonald's en een dierenwinkel. Dus... Kijk. Heel goed. Hey Henk-Jan, dankjewel. Ik zei het al, hartstikke fijn. Er zijn weinig mensen die ik dag en nacht wakker kan maken om even live te gaan en iets te vertellen over type 1 diabetes. Dus dank dat jij diegene bent. Fijn om nu even live te gaan. Want bij Diabetes Plus, Henk-Jan, hebben we het deze maand over de basis van type 1 diabetes. En ik denk, wij denken dat het altijd goed is, ook al heb je het al heel lang of kom je net nieuw in dit wereldje kijken, dat het beginnen bij de basis altijd een hele verstandige is. Jij bent als geen ander expert daarin. Kan jij ons even vertellen, wat is type 1 diabetes eigenlijk, Henk-Jan? Ja, we noemen het altijd een auto-immuunziekte, omdat ergens ons afweersysteem vervelend doet tegen onze insulinefabriek.
En daardoor gebeurt er eigenlijk iets met die insulinefabriek, met die beta-celletjes die insuline maken. Die gaan deels buiten werking of zelfs deels kapot. En omdat ons eigen afweersysteem dat doet, noemen we het auto-immuunziekte. Maar als je dieper gaat kijken, zit de oorzaak waarschijnlijk in veel heel andere dingen dan het immuunsysteem. En vooral in die celletjes die insuline maken, die het even niet aankunnen, fouten maken, waardoor het afweersysteem denkt, weg ermee. En die fouten die gaan we steeds meer ontdekken. Dat zijn zaken die in ons leven tegenkomen. Dat kunnen infecties zijn, dat kan zelfs met voeding te maken hebben. En daar weten we nog niet precies het fijne van, omdat we waarschijnlijk heel veel dingen nodig hebben. Niet één ding doet dat. Dat zijn verschillende opeenvolgende gebeurtenissen die dat uiteindelijk veroorzaken. Ja, en dan heb je te weinig insuline en dan ontstaan de bekende symptomen. Daar zit nog iets heel geks in. Die fout die wordt al heel vroeg in het leven waarschijnlijk gemaakt. Okay. Die houdt een tijd, blijft een tijd goed gaan. En uiteindelijk heb je dus al die ziekte al vrij lang bij je op het moment dat je voor het eerst iets merkt ervan, dat je symptomen krijgt. Geldt dat nou ook, Henk-Jan? Want we hebben gisteren bij Diabetes Plus een standaard een grafiek laten zien met de leeftijden waarop type 1 zich openbaart. En de piek ligt ongeveer bij 12 jaar. Maar er zijn natuurlijk ook mensen die op volwassen leeftijd type 1 diabetes ontwikkelen. Hebben die dan dus hun hele leven lang al de vatbaarheid daarvoor in hun systeem zitten? Ja, je moet zeg maar de vatbaarheid, daar moet je een paar dingen voor erven. Die moet je hebben. Die bescherm je ook weer tegen andere dingen. Dus dat is niet dat je iets fout hebt gekregen. Maar je hebt iets gekregen waardoor die fout van het afweersysteem uiteindelijk gemaakt kan worden. En dat zijn vooral genen van het afweersysteem. Erfelijke factoren van de afweer. Maar ook van die insulinefabriekjes. Ook van die beta-cellen. En als je die hebt, en dat hebben dat we denken wel 1 op de 15 mensen. Dan krijg je dus niet altijd type 1. Gelukkig krijgt niet 1 op de 15 mensen dat. Wat we dan wel weten is dat het zo is dat je dan in je leven een aantal dingen moet tegenkomen. Hoe dat precies zit? Nou, we weten wel dat onder de 8 jaar, als het onder de 8 à 10 jaar ontstaat, dat het vrij snel in het leven al begonnen is. Ja. Maar we hebben ook voorbeelden van mensen die we hebben gescreend op zogenaamde antistoffen voor type 1. Die 25 jaar lang niks hadden en toen opeens wel type 1 kregen. Dus het kan ergens in je leven gebeuren dat je dingen tegenkomt die jouw insulinefabriek en daarna je afweersysteem op hol zetten. En wanneer dat precies is, dat weten we niet. Er zijn allerlei suggesties, dingen. En vroeger zei ik ook altijd tegen ouders, trek de keukenkastjes open. Als je iets geks vindt, laat ons weten, want wij weten het nog niet precies. Mm-hmm. Maar we hebben wel steeds meer een beeld over welke factoren erbij een rol spelen. Mm. En daar zit onder andere virussen bij, maar ook misschien wel voeding. En de manier waarop je met voeding start in je leven. Mm. Allemaal dat soort dingen. Mm. Wat we heel vaak horen, Henk-Jan, dat mensen net voor de diagnose, je noemt het net al, een virus, of heel ziek zijn geweest, de griep hebben gehad. Is dat dan letterlijk de druppel die de emmer doet overlopen naar dan type 1? Is er al vrij lang een insulinetekort. En dan heb je eigenlijk langs het randje gelopen van ziek worden. En gebeurt er dan wat, zoals een infectie of emoties? Dan heb je meer insuline nodig. Hè? Stress vraagt om meer insuline, welke vorm van stress het ook is. Mm-hmm. En dan val je vaak letterlijk door de mand. En dan loopt de emmer over. Dat betekent trouwens ook dat er mensen zijn die ook dat ziekteproces meemaken. En die uiteindelijk heel lang erover doen om, of misschien wel nooit, de ziekte echt krijgen. Ja. Ja. En we hebben voorbeelden van mensen die komen met klachten binnen. Die meten we antistoffen. We zeggen, het is type 1. En dan beginnen we met insuline en na 1-2 weken moeten we stoppen. Blijven de antistoffen, maar hebben ze zelf waarschijnlijk toch iets gevonden van een oplossing. We noemen dat niet de LADA, maar de LADI. Omdat dat een latente diabetesvorm is. Okay. En we kennen dat bij kinderen, we kennen dat bij volwassenen. En we weten over het algemeen ook wel dat hoe ouder je wordt, hoe langzamer dat ziekteproces plaatsvindt. Maar er zullen vast mensen zijn die het ook hebben meegemaakt, maar waarbij het niet tot ziekte heeft geleid. Die hebben net dat laatste stapje wat nodig was niet meegemaakt. En daarom wordt er steeds meer onderzoek gedaan, niet alleen maar bij mensen en families met type 1, maar ook verder in de bevolking, om te kijken, kunnen we daar meer van weten? Die lopen eigenlijk met een geheim, hè, die mensen. Die hebben het ziekteproces en de ziekte niet gekregen. Dat is de moeilijkste om te vinden, maar ook wel het spannendste om uit te zoeken, denk ik. Ja.
Hey, nu denk ik ook meteen, kut, er is bij mij dus iets niet goed gegaan, want ik heb het wel gekregen, net zoals al die andere 100.000 in Nederland met type 1 diabetes. Hadden wij iets kunnen doen, had ik iets kunnen doen, of Henk-Jan, hadden mijn ouders iets kunnen doen om het te voorkomen? Nee, ik zou niet weten wat, want ik weet nog niet wat je zou moeten tegenhouden. Nee. We gaan kleine glimpsen krijgen van wat daarbij speelt. We weten van de auto-immuunziekte celiakie dat de timing... Ja, fijn. Leven gaat door. We weten dat de timing van de voeding, bijvoorbeeld van glutenintroductie, dat de hoeveelheid koemelk die je krijgt, dat heeft allemaal wel iets te maken, maar er is nog nooit een studie geweest die heeft laten zien, nou, dit moet je echt niet meer doen. Oma had gelijk, hè? Dus na 3 maanden rijstepap en niet meteen allemaal boterhammen, dat weten we allemaal. Maar dat geldt voor type 1 ook. We gaan wel een glimp zien dat er toch infecties zijn van, zeg maar, virusinfecties van de buik, hè? De diarreevirussen. Dat die wel iets kunnen doen met die beta-cellen. Daar is ook wel echt iets voor gevonden. Maar ja, dat weten we nog niet. Wat we wel zien is dat bijvoorbeeld in Australië, en nu, maar niet in Zweden, sinds de vaccinaties tegen het rotavirus bij kinderen, het aantal mensen in Australië met type 1 is afgenomen, aantal kinderen. Dus ja, daar zit een verhaal in, maar wat dat verhaal precies wordt, dat weten we nog niet. Want ook daar geldt weer, wanneer in het leven, wanneer krijg je dat vaccin, of wanneer krijg je die ziekte, die diarree, en daar hebben we nog niet het fijne van gesnapt. Nee. Bizar veel factoren durft die meespelen in het ontstaan van type 1 diabetes. Ja. Je noemt net ook al het belang van research, hè? Iets waar we ook veel aandacht altijd aan besteden. Want research lijkt altijd zo ver weg van ons type 1'ers af te staan, Henk-Jan. Want wat hebben wij daar nu aan? Wat hebben wij type 1'ers aan research? Nou ja, je moet het zo zien, alles waar je nu mee rondloopt is met research geboren. Je sensor, je pomp, je pen, je meter, dat is allemaal heel primitief begonnen. En wat jullie daaraan hebben is dat wij misschien beter moeten laten zien waar we mee bezig zijn, hoe we dat doen. Ja. Dat proberen we ook steeds meer. Maar er speelt ook wel iets mee dat in de zorg het soms wel lang duurt voordat mensen iets echt gaan accepteren. En dat ligt zowel aan de kant van de behandelaars als aan de kant van mensen met diabetes. Je moet soms ook wel, het duurt soms lang voordat iets gevoerd is. Hè? Ik heb je wel eens verteld dat in 1980, toen de glucosestrips kwamen, er artikelen verschenen van hele beroemde diabetesdoctors die zeiden, nou, ik weet niet of mensen dat nou thuis gaan doen, hoor, glucose meten. En of dat nou echt nodig is. Je kunt toch af en toe naar de poli komen en dan even een vingerprik nuchter doen en zo. Of een prik in het lab doen. Ja, dat gaat dus soms te traag. Dat noemen we klinische inertie. Met andere woord, dat betekent dat de zorg soms zo traag is en zo stijf is als beton. En daar moet research ook soms tegen opknokken. Dat is ook het feit dat het soms lastig is, dat het lang duurt, dat het geld kost enzovoort. Maar uiteindelijk is alles wat we nu bereikt hebben wel het product van onderzoek en van research en nieuwe stappen. En ook wel van durven. Ook wel van mensen met diabetes die dat durven. Er zijn toch mensen die zich gelukkig voor research opgeven. En dat hebben we ook bij diabetes gezien. 600 mensen in een grote studie die nu nog steeds loopt. Waar we heel belangrijke dingen over het krijgen van hypo awareness van hebben gevonden. Waar we dingen hebben gevonden over hoe het gaat met die insulinefabriekjes die je nog hebt na het ontstaan. Enzovoort. Dus research is echt de zorg van morgen. Ja, nou goed. Goed om dat ook nog een keer te benadrukken hier, Henk-Jan. Belang van research. Hey, we hebben net al heel wat verteld over het ontstaan van type 1. Wat is type 1 nu eigenlijk? Auto-immuunziekte geef je aan. Wat is nu het allergrootste verschil? Want de twee grote vormen van diabetes die we kennen, Henk-Jan, zijn type 1 en type 2 diabetes. Ja. Waar jij kort uitleggen, waar zit nu het grootste, wat is het grootste verschil tussen type 1 en type 2? Nou, in de korte zin is dat type 1 is pech en type 2 kan je wat aan doen. Okay. En dat heeft te maken met het feit dat die insulinefabriek kapot maken, auto-immuniteit, dat niet altijd, daar kan je niet zo heel veel aan doen, zoals je al zegt. Je zei, wat had ik moeten doen? Nou, dat weten we nog niet. Nee. Dan roepen we straks, ja, je moet dan en dan die vaccinatie krijgen, dan heb je minder kans en je moet dat en dat vooral als je heel klein bent niet eten, maar zover zijn we niet. En daar kan je dus niet veel aan doen, dat overkomt je. En wat er dan gebeurt is dat de insuline weg is, uiteindelijk. Bijna weg, in ieder geval zover weg dat je het moet spuiten en anders letterlijk doodgaat. Type 2 is een aandoening waarbij je doordat je zwaarder bent of doordat je weinig beweegt of dat je ouder wordt,
tekort aan insuline krijgt ten opzichte van je lichaam. Insuline, dat weet je ook bij type 1, dat gaat per kilo. Als je zwaarder wordt en groter wordt als kind, heb je meer insuline nodig. In de puberteit is soms 2 keer zoveel als voor en na de puberteit. Dus dat heeft met allerlei factoren te maken. En type 2 heeft het vooral te maken in de laatste tijd met het feit dat we allemaal, ik ook, te zwaar, te dik en te veel genieten van het bourgondische leven, zullen we maar zeggen. En daar kun je dus zelf wel wat aan doen. En er zijn mensen met type 2 die in het begin heel erg fanatiek aan de slag gaan met sport en beweging en voeding. En die de symptomen en de gevolgen en de hoge bloedsuiker kwijt kunnen raken. Dat is lang niet bij iedereen. Want het heeft ook nog te maken met hoe lang je dat al hebt en met de leeftijd en met andere factoren. En het heet niet voor niks ook ouderdomsdiabetes type 2. Het is een aandoening die uiteindelijk... Als we oud genoeg zouden worden, ons allemaal kan treffen. Omdat die insulinefabriek, die zijn fantastisch. Die kunnen geweldig insuline maken, echt heel veel. Maar op een gegeven moment zijn ze te oud en gaan ze minder in de maken. En dat is met meer dingen in het leven zo. Maar insuline is daar wel heel erg, insulinecellen zijn daar wel heel erg gevoelig voor oud worden. Maar goed, meestal kunnen ze 80 jaar doen. Maar als je meer van ze vraagt omdat je op je 30ste of je 40ste of je 50ste al zwaarder bent of nooit beweegt. Ja, dan vraag je nog meer van ze en dan gaan ze zelfs ook uitvallen. En het is zelfs zo dat een deel van de type 2 mensen eigenlijk in de loop van hun leven zo weinig nog genoeg insuline maakt, ook niet meer kan maken, dat ze bijna type 1 gaan krijgen. Dus er zit een verbinding tussen de twee aandoeningen, niet in de aanleg. Dat lijkt niet zo te zijn, maar wel in de behandeling en in de. Oké. Hey, duidelijk. Super fijn, Henk-Jan. Je krijgt ook een compliment dat je een goede verteller bent. Dus dank voor het delen van de kennis. Yes. Hey, wat we ook steeds vaker zien is omdat type 1 diabetes je ook echt op latere leeftijd kan krijgen, Henk-Jan. Dat het nog heel vaak gebeurt dat een volwassen iemand een foute diagnose krijgt. Dat eerst altijd aan type 2 wordt gedacht, terwijl het toch type 1 is. Waar moet je als volwassene die de diagnose krijgt goed aan denken of je wel de juiste diagnose hebt gekregen? Nou, ik zal niet zeggen dat het altijd makkelijk is. Het is zo dat de symptomen ook als je ouder wordt veel geniepiger zijn. Als je jong bent, heel veel drinken, heel veel plassen, uitdrogen. Dat gaat als je ouder bent langzamer. En dat betekent dat met alles wat ik net al noemde van die inertie, dat heel veel dokters en behandelaars en de mensen in de zorg denken, oh, het is boven de 40, het zal al type 2 zijn. En dat is gewoon niet waar, zoals je in je grafiek die je ook in de aankondiging van deze uitzending liet zien, kon zien. Dat betekent dat als je bij wijze van spreken de verhalen die we dan kennen is, ik werd op tabletten gezet, maar ik voelde me helemaal niet beter. Mijn bloedglucose ging achteruit, ik kon mijn werk niet meer doen. En ik ben toch gaan vragen wat zou het verder kunnen zijn. En toen kwam de aap uit de mouw en werd er insuline gestart en dan kan je opeens weer opknappen. Ja. Dus als je het idee hebt dat je met je diabetesdiagnose niet verder komt of dat de pillen niet werken of dat je denkt ja ik ben helemaal niet te zwaar, ik beweeg me continu, dan moeten de vraagtekens gezet worden bij de diagnose. Dan moet er gedacht worden aan, hé, wat is hier aan de hand? Klopt dit wel? En dan kun je met het verhaal, dan kun je met antistofmeting, dan kun je soms ook nog een keer naar dingen kijken, kun je de juiste diagnose vinden. Ja, yes. Dus je hoeft niet allemaal heel veel te drinken en heel veel te plassen om type 1 te hebben. Dat is het gekke van als je ouder wordt, dat die symptomen veel milder lijken te worden. Afval is wel vaak een punt. Wat je wel ziet. En dus als je denkt, nou, ik ben wel wat te zwaar, ik heb diabetes, jeetje, wat val ik toch lekker af. Dan kan dat ook een signaal zijn dat het geen type 2 is. Helemaal als het pilletje of de maatregelen die je neemt niet werken. Yes. Hou dus daar je hoofd bij en ga dan het gesprek aan met je behandelaar als de instelling niet lekker loopt. Ja. En dat is sowieso ook om weer even nu wel ook weer echt terug te gaan naar type 1 diabetes. Want mensen die ons al wat langer volgen, jou en mij, Henk-Jan, die kennen onze actie en de strijd voor de bewustwording en het belang van een goede bloedsuikerregulatie. Waarom, en ik denk ook goed als we het over de basis van type 1 diabetes hebben, waarom is het zo ontzettend belangrijk om je bloedsuiker zoveel mogelijk tussen de 4 en tussen de 8 à 10 te houden, Jan? Je weet wat het probleem van welke vorm van diabetes ook is, dat glucose in je bloedvaten een versnelde veroudering geeft. Met andere woorden, zijn de bekende complicaties. Dat kan in kleine bloedvaten en in grote bloedvaten zitten, zoals hart- en hersenvaten. En als je dat de kans daarop wil verminderen, dan is eigenlijk maar één recept geldig. En dat is
De glucose moet normaal worden. Nou, dat hebben we tot voor kort bijna niet mogelijk gekregen in de wereld. Die zorg en die middelen die we hadden, daar moest je de godsganse dag alles zelf doen. En dan kon je dat niet doen. Daarom hebben we gezegd, we moeten bijna normaal zitten. En dat heeft voor lange termijn gevolgen. Er is nog iets, als je net diabetes hebt, en zijn een deel van je beta-cellen, type 1, zijn behoorlijk hard bezig geweest om toch nog er wat van te maken. Die hebben zich kapot gewerkt, terwijl anderen al het loodje legden. En als die cellen herstellen, en dan ken je de zogenaamde honeymoon fase misschien wel. Dat is de fase dat je in het begin denkt, hey, het lijkt wel over te gaan. Het gaat makkelijk, mijn glucose's lopen goed, ik heb weinig insuline nodig. En dat betekent dat die resterende cellen dus er nog zijn. Dan hebben we altijd gehoopt dat een hele goede regeling daarvan zou zorgen dat die cellen langer bleven. Dat is niet waar. Maar wat we wel zien is, als je dus, er is ook nog zoiets als wat we glucose memory, glucosegeheugen noemen, dat als je vanaf het begin af aan al die regeling goed doet in dat eerste jaar, misschien wel iets langer, anderhalf jaar, en dat kan dan vaak met die honeymoon ook goed lopen, dan heb je daar jarenlang baat van. Oh, wow. Dus de eerste stap is daar dubbel een daalder waard. En daar moet je dus om in het begin al meteen zorgen dat je goed komt te zitten en niet denken, ja, weet je, het valt mee, ik zie het wel. En daar zit een pitfall in, want heel veel mensen ontsnappen stiekem uit die honeymoon en zitten dan opeens al heel hoog. En dan wordt het alweer een klus om het goed te krijgen. Dus blijven kijken, sensorgebruik, al dat soort dingen zijn uitermate van belang om een goede start te maken. En om dat goed te houden is helemaal van belang voor je toekomst. En dan hebben we het over de medische complicaties gehad. Maar laten we ook vergeten dat die glucoseschommelingen, die hoge waardes, enorm veel effect op je brein hebben. Heel veel mensen zijn als de dood voor hypo's, want dan doen hun hersenen niet goed. Dus dan moet je de auto niet hebben, dat is allemaal gevaarlijk. Maar onderschat niet het gevaar van hoge glucoses op de hersens. Daar hebben we ook heel veel van geleerd. En er zijn dus ongelooflijk veel redenen waarom we zeggen, pak het meteen beet. Doe het meteen alsof je naar normaal wil. We weten dat dat moeilijk is, dat dat niet altijd kan. Maar probeer dat met zoveel mogelijk hulpmiddelen, adviezen en je collega, mensen met diabetes, zoals bij Diabetes Plus, gewoon te zorgen dat je zo goed mogelijk komt en dat je het snapt en dat je het spel kent. Wij proberen aan de andere kant dat spel makkelijker te maken met techniek en met ontwikkelingen. Maar, en we proberen zelfs om die C-peptiden, dat insuline wat je nog zelf maakt, dat kunnen we meten, om dat te behouden. Dus er komen therapieën om de hoek kijken, die in het begin en misschien ook wel later in de ziekte kunnen worden gegeven om die insulinefabriek goed te houden. En raar genoeg, daar komen zelfs hele milde tabletjes voor de bloeddruk naar voren. Verapamil, mensen misschien wel van gehoord en op onze site gelezen, dat er ontwikkelingen zijn die dat helpen, die daar gunstige effecten op hebben. Dus ik voorspel dat we in de komende tijd steeds vaker naar combinatietherapie gaan vanaf het begin. En ik voorspel ook dat dat niet onmogelijk is, dat we dat ook verder in het beloop van de diabetes nog gaan doen. En gaan kijken of dat effect heeft. Los van de biologische dingen die we in de Bart Groep en zo doen. Hè? Ja. Kunnen we dat systeem echt helemaal platleggen en kunnen we het uiteindelijk gewoon stoppen. Daar zijn we ook mee bezig, maar dat is een ander verhaal. Er komen ook daartussen nog andere oplossingen. Yes. Henk-Jan, het belang van een goede diabetesregulatie, zoals we al zeggen, zoals wij dat ook vaak benoemen. Dat is best wel een half job. Dat weet jij als behandelaar, maar weet ik natuurlijk ook. Daarom noem ik het ook niet de diabetes instellen, de instelling. Want dat vind ik zoiets. Jullie hebben allemaal een instelling die geweldig is, omdat je het allemaal kan doen en daar eens moet doen. Dus je hebt het vooral over je regeling en niet over je instelling, want die instelling is prima. Ja, yes. Hey, maar nu spreek ik ook heel veel mensen, die heb jij ook vaak gesproken, die soms al jaren type 1 hebben en bij wie het eigenlijk al jaren niet goed gaan en die eigenlijk de moed en de hoop een beetje hebben opgegeven. Maar jij hebt mij ooit geleerd, elke vorm van verbetering is belangrijk en kan je helpen om beter voor jezelf te zorgen. En het is nooit te laat eigenlijk. Sinds 1994, toen er een hele grote studie werd gedaan, waarin eigenlijk voor het eerst pas werd aangetoond dat goede regeling complicatiekans vermindert. En daar zagen we zelfs bij de mensen met complicaties, dat door de goede regeling het aantal en de omvang kleiner werd. Met name voor de ogen en de nier was dat. En je ziet dus dat toen wisten we eigenlijk al, als je dat goed gaat regelen, heeft het altijd zin. Los van dat je je beter voelt en allerlei dingen beter kunnen. Het is nooit te laat om dat op te pakken. En zelfs dus bij mensen met complicaties is het uitermate van belang om die complicaties te remmen, te stoppen en een klein stukje achteruit te laten gaan in sommige gevallen door die goede regeling.
En pak daarvoor de methode die bij jou het beste past. En we zien natuurlijk dat steeds meer. Ja, we hebben nu in die afgelopen 20 jaar ook geleerd dat als je het allemaal wil doen zoals je insulinefabriek doet. Ja, dan moet je dag en nacht wakker zijn en ieder uur maatregelen nemen en scannen en spuiten en eten en niet eten. Daar heb je automatisering voor nodig. Dat hebben we de laatste jaren wel geleerd. Yes. Henk-Jan, we gaan langzaam richting de afronding. We zijn alweer bijna een half jaar. Nou, wij zouden een half jaar kunnen kletsen. We zijn maar een half uur aan het praten. Ja, dat is waar. We hebben het over goede regulatie. We hebben het steeds meer over time in range. Hè? Procentueel, hoeveel tijd van de 24 uur zit je bloedsuikers tussen de 4 en tussen de 10? Ja. Maar we krijgen ook vaak de vraag bij Diabetes Plus, welk HbA1c, want daar kijken we toch nog naar. Hè? HbA1c, misschien kan je het even uitleggen, wat is een HbA1c, Henk-Jan? Als we het dan over de basis hebben. Als je in een bloed kijkt naar je hemoglobine, naar de rode bloedkleurstof, dan kan daar suiker aan plakken. En als dat eraan plakt, heet het HbA1c. En de hoeveelheid vastgeplakte suiker is een maat voor de regeling in de voorlopende 2 tot 3 maanden. Dus dan kun je een beetje zien hoe die instelling is geweest. En dat is een mooie meter, omdat we daarvan weten dat als je die laag krijgt, dat dat direct gevolg heeft voor minder kans op complicaties. Dus dat betaalt zich direct en steeds uit. Als je dat HbA1c bekijkt met de TIR, dan weten we dat die natuurlijk heel nauw aan elkaar verweven zijn. Want de timing wil zeggen hoeveel zit je in het bandgebied, in het gewenste gebied. En als hoe meer, dat hoe lager je HbA1c wordt. En we weten dat we eigenlijk er goed aan doen om te streven naar een HbA1c onder de 53 millimol, oftewel 7,0%. Wil je dat nog verder gaan doen? We praten trouwens al over time in tight range. Dat is zeg maar in het normale glucosegebied, 3,9 tot 7,8. Dan ga je een paar grappige dingen zien. Hoe meer je daarin komt, hoe lastiger het wordt om eruit te vliegen. Dus je stabiliteit neemt toe, maar dan heb je wel de techniek voor nodig. En het tweede wat we daarvan weten is dat we al met al die dingen die we doen ook niet meer zo bang zijn voor wat we vroeger met scherp regelen, zoals we dat noemden, hadden. Namelijk veel hypo's. En die timing range is een hele mooie maat om te kijken of je ongeveer in het juiste gebied gaat komen. Een timing range van 70% gaat je HbA1c in de buurt van de 7%, 53 millimol brengen. En wil je daaronder gaan, en daar gaan sommige richtlijnen zoals in Engeland en Zweden al naartoe, dan wordt dat 6,5 of 48 en dan gaan we nog verder kijken of je... Maar dan heb je het eigenlijk al niet meer over een afwijkende glucosewaarde. Nee. Ja, zover is de techniek dus ook al aan het komen. Hè? Dus dat we kunnen praten over het aantal mensen wat een normale waarde heeft. En dat was vroeger bij ons in diabetes. Ja, als we daar eens naar keken, want daar keken we eigenlijk nooit naar. En als je dat dan terugkijkt, dan zie je dat 3, 5 van de 100, 5% een normaal HbA1c had. En dan dachten we, hebben ze dan geen andere vorm? Of klopt het wel dat ze type 1 hebben? Nou, dat hadden ze dan wel. En het tweede wat we dan inmiddels zien, is dat we nu op 20% normale HbA1c zitten. Dat zijn bijna allemaal mensen met technologie. En dat is dus een enorme sprong voorwaarts. Ja. En ook zijn dat mensen die heel lang getopt hebben. Er zijn ook mensen bij die slechte periodes hebben gehad. Maar we weten nogmaals dat die goede periodes altijd te doen en ook nog wel wat zwaarder meetikken. Dus ja, dat is een belangrijke, Henk-Jan. Fijn dat je die nog even benoemt. Dat is ook een groot verschil. En we kennen dat soort dingen ook van roken. Hè. Na een aantal jaren is die kans op longkanker of op hart- en vaatziekten neemt ook af. En dat zien we eigenlijk ook door die betere regeling. Ja, daar heb je grote studies voor nodig. Dat doen we internationaal in grote groepen. En dan zie je eigenlijk dat we aan de vooravond staan van een tijd dat we toch naar normale glucoses kunnen. En dat is wel heel bijzonder. En daarvoor is het zo raar dat we ook die sensorvergoeding, die wil ik toch nog even noemen, niet rond hebben in dit land. En echt achterlopen, waar in Engeland nu zelfs de automatische insulinetoediening standaard wordt. Daar mag je voor kiezen met je behandelaar. En daar wordt geen enkel probleem meer in de weg gelegd. Dat wordt nu ingeregeld. De industrie heeft daarover gepraat met de zorgorganisatie in Engeland. Daar komt een compromis uit. En dat gaat gewoon gebeuren. Dus we gaan diabetes voorlopig niet oplossen. We weten nog niet precies hoe het zit. We hebben allerlei studies die het makkelijker en milder kunnen maken. Maar we gaan wel zorgen dat het technisch even uit de gevarenzone kan komen. Yes. Dit is dus ook een stimulans voor iedereen met type 1 die meekijkt. En dat je weet dat het echt zin heeft om zo verdomd hard je best te doen. Maar ga ook het gesprek aan met je behandelteam. Hè? Henk-Jan, als je nog niet op technologie zit. Als je maar de nee blijft horen. Want we weten ook dat elke toevoeging van technologie
iets doet met je insulineregulatie. Nou, het is jammer dat we in Nederland bij de volwassenen nog maar onder de 20% pompgebruik zitten. Terwijl we al sinds eind jaren 90 weten dat die pomp, los van alles wat ermee voor- en nadelen heeft, mm-hmm. ja, je leven langer maakt. En we weten dat sensorgebruik met of zonder een automaat al een hele grote stap voorwaarts is. En zelfs met een pen. Dus elke stap die je doet gaat gezondheid sparen. En daarom is het zo belangrijk om daarover te praten. En ik vind het ook bizar dat we in Nederland dus op 7% RTC jam gebruik bij volwassenen zitten. Bij de kinderen is dat gelukkig hoger, dat is meer dan de helft. Daar is dat ook vergoed, hè? Dus dan zie je meteen het effect. Dat zie je ook op de uitkomsten. Mm. Want gemiddeld haalt 36% van de Nederlanders met diabetes haalt een HbA1c van onder de 7,5, onder de 58. En bij de kinderen is dat al bij de 50%. Dus dat gaat meteen uitbetalen. Ja, dat maakt die discussie wrang en zuur. Ja. En denken we ook weer hard na hoe gaan we de volgende stap daarin maken. Yes. Henk-Jan, type 1 diabetes. Het is niet voor niks dat jullie natuurlijk een kliniek als diabeter zijn begonnen. Omdat het ook voor de behandelaar, het is eigenlijk een ontzettend lastige aandoening, toch? Nou, wij leren ook heel veel van jullie. Ja, voor... Maar dat maakt het ook, maakt ons tot een soort makelaar van kennis, hè? In plaats van alleen maar dokters en genezingsdingen. Wij zorgen ervoor dat de kennis verder gaat en verder komt. En wij hopen dat dat ook in meer plaatsen in Nederland verder zal gaan gebeuren. Daar doen we ons best voor. We hebben ook nieuwe samenwerkingsvormen, zoals in Amsterdam, waar we een centrum hebben samen met de universiteiten. En dat gaat gelukkig wel helpen om die ontwikkeling te steunen. Om te zorgen dat we gebruiken wat er is en wat er nodig is. En eigenlijk niet meer praten over een toekomst zonder complicaties, maar gaan praten over een gezond leven met diabetes. En dat is eigenlijk waar we naar moeten doelen. Yes. Henk-Jan, type 1 diabetes, auto-immuunziekte. We kunnen nog niks doen om het te voorkomen dat we krijgen. Belang van research en het belang van goede diabetesregulatie. Ja. Ik denk dat de afgelopen half uur even in een notendop aan de orde is gekomen. Dankjewel dat je dit met ons hebt willen delen. Goed zo. Rij voorzichtig. Ja, kom veilig aan. En Henk-Jan, dankjewel voor deze Insta Live. En dank jullie allemaal wel voor het kijken. En weet dus, Henk-Jan benoemde het net al. En ik wil ook daar de nadruk nog op leggen. Goed voor jezelf zorgen loont echt. En het is nooit te laat om vanaf vandaag te gaan denken. Vanaf vandaag ga ik het een klein stukje beter doen. Want daar heb je echt wat aan. Dank jullie wel allemaal voor het kijken. Henk-Jan, goede reis. En tot de volgende keer allemaal. Dag.